feest was het vrijdag en zaterdag op het pleinfestijn in het centrum. De horeca sloeg de handen wederom ineen naar de eerste editie van vorig jaar. Vorig jaar heeft de gemeente hier de luchtmachtorkest gehad als cadeau vanuit de Koninklijke Luchtmacht. En toen hebben wij eigenlijk vanuit de gemeente Venray de uitnodiging gekregen om daar eens iets aan vast te koppelen, want de faciliteiten stonden er toch. Toen hebben 9 ondernemingen elkaar de handen ineengeslagen en hebben krachten gebundeld en hebben iets moois neergezet vorig jaar met Crazy Pianos en Thomas Bergen toen. En na afloop van vorig jaar hebben we gezegd, ja, dit moeten we door gaan zetten, hier moeten we echt mee aan de slag. We hebben het afgelopen jaar een stichting opgericht en zijn we met die 9 bedrijven voornemens om meerdere evenementen te organiseren, waaronder het pleinfestijn van afgelopen weekend. Ik leef mijn leven zoals ik dat wil. Laat me gaan voordat ik nu verander. Ja, la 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 la. Hebben we de handjes boven jou, de handjes boven jou, kom op. Ja, la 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 la. Ja, la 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 nog een keer. Ja. Het festijn startte vrijdagavond met de coverbands van de Foo Fighters en Pearl Jam. De uit Italië afkomstige Sticky Fingers namen de nummers van de Rolling Stones voor hun rekening. Er waren een kleine 1500 tot 2000 man, ik verwacht 1500 man ongeveer op vrijdagavond. Zaterdagavond met Crazy Pianos en Samantha Steenwijk hebben we een kleine 3000 tot 4000 man op het plein gehad. En dat was, het plein was vol. Ik kan mij vertellen wat ik gisteren heb gedaan. Geen centje in mijn zak, mijn kleren naar de maan. We vieren als een liedje, we kopen nog steeds bij. Doe maar dat snelle biertje, het beste medicijn. Het pleinfestijn was niet het enige evenement dit weekend. Op die Vierdaagse vulden de pleinen en de evenementen vulden elkaar goed aan. Ja, de samenwerking met de Vierdaagse is gewoon hartstikke mooi geweest. We hebben vooraf en tijdens het evenement goed contact met elkaar gehad en goed samengekeken wat kunnen we op poten zetten en hoe kunnen we zorgen dat we elkaar niet in de weg zitten. En dat resulteerde bijvoorbeeld erin dat wij even gaan vragen, jongens zijn de laatste lopers binnen, oké, dan kunnen wij nu van start. En zowel vanuit hun als vanuit ons louter positieve geluiden op dit moment. En als het aan mij ligt en als het aan ons ligt als 9 ondernemingen samen, dan doen we het volgend jaar weer zo en dan gaan we een soort van Vierdaagse feest organiseren.